Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcast riege over de skiëtnis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Goeie en welkom bij de 8e aflevering van het Zilveren Wetter. De podcast en radio-itemriege van Omroep Friesland. Hoe de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. We zitten al mooi op in deze 10-delige riege. We zijn uit IJzet in de Renaissance. Hebben we in 2 afleveringen de barok behandelen. Hier naartoe het treffelijke Frieske uitvierders van internationaal klassiek en romantisch repertoire. En oer Frieske componisten die werken in het muziekidioom van de romantiek. Dat is de periode van lieke nog 1815 tot 1920. Bij Piet Post, oer wat wij het in een vorige aflevering noemen zo'n hoorn hebben, kwamen wij jonker liedsen in de moderne tijd. Die van 1900 jaar voorzichtig uiteenzet. Beert, deze 8e aflevering has dus titel jong 23e eeuwske toondichters, maar elk een eigen muziektaal. Bernard Smilde, Anna Vogel en Wim D. van Lichtenberg. Maar waar was beginnen? Ja, Willem, toen zei het in die inleiding al dat wij in Jonker Liedsen binnen aan de laatste periode van de muziekgeschiedenis van Friesland, namelijk de moderne tijd, dit na 1900 zo wat begint. Wij maken wel eens een wichtige componist dit, wat stil onbelangrijk, per vast net modern neemt worden kind, net oerslaan. Die componist is Bernard Smilde. Bernard Smilde hier meer petten op als alleen die van componist. Ik kom daar dadelijk wijdweidig op waarom. Hij wie ook theoloog en doemnie. Een doemnie Willem, en door hij Smilde ook wel kent, had altijd een stik pastorale zwaar van zijn kerkelijke gemeenteleden. Hij mat haar als een volhoerder, een herder, in haar eventuele noorden en zwaar bijstaan. Daarom wil ik nou als eerste een instrumentaal stuk van Smilde Jerlitten. Het had als titel Pastorale. Jinke
Lieklema van Wiering, fluit. Dirk Stegeman, cello. En Bernard Smilde, zelfs op wargel, spelen de pastorale van diezelfde Bernard Smilde. Beert, voor deze muziek zeiden ze ook dat Smilde meer figuurlijke petten op hier als alleen die van componist. Wat wie in die horen petten? Willem, dat zal ik je nou vertellen. Smilde is namelijk de enige componist maar waar ik rust zuiver slaande ruzie hoorn had. Dat kwam zo. In 1993 wie ik terug de Friese Academie beneemd in een muzikoloze werkgroep van die academie. Ik kreeg als opdracht om de zaak van de lichte muziek in een werkgroep te behettigen, maar vooral om de redactiecommissie voor het schrijvenboek Muziek in Friesland, aspecten van het Friese muziekleven Juster en Joert bij te staan als eindredacteur. Bernard Smilde was zowel voorzitter van de muzikologische werkgroep als van een correctneemde redactiecommissie. Op een stuit hier Smilde een stuk van het boek schreven en ik hier daar als eindredacteur terug hinnenwest. Toen wij op een maandtijd in 1994 op mijn kamer op de Friese Academie oer Smilde zijn pinnenvrucht geer wienen en hij vernaam wat ik daar alweer onvoor oren hebben woe, ontplofte er. Ik citeer je. Waarmee in de jowel dit jo vajo hebben? Ik ben Bernard Smilde. Ik ben klassicus, theoloog, filoloog, hymnoloog, oerzetter, componist, muziektheoreticus en schrijver oer muziek. En waar ben je dan wel? In de goedigheid. Ik zei doe, ik ben Beert Oosterhaven. Mij is vregen om een goed muziekskiertnisboek mij te staan te brengen. Smilde riesde oranje, smeert zijn paparassen in de tas, skeert mijn kamer uit en kletste door met een knal dicht. Ik dacht, dit komt net weer goed. Voort net weer. Maar Willem, ik zit helemaal verkeerd inschatten. De middags van diezelfde dag. Telefoon. Bernard Smilde hier. Ik maak mij bij jou een schuldige. Jou hin gelijk. Jou vaststellen wie een verbeterings. En Willem, na dit akkefietje heb ik nooit weer één keer spul met Smilde gewoon. Wij konden daarna als de bloemen en hebben nooit die together een hele riege van publicaties te staan gebracht. Maar als do en de harkers van deze podcast goed de eren iepen hienen, weten je nou in alle gevallen hoe alzidig man als Smilde wie. Hoeveel petten otter, ik nevens hem zelfs, wel net op hier. Nou, wat ik nog verder vertel hoe bijna Smilde zijn leven en werk, eerst weer een compositie van hem. Hier is het Kamerkoor Littensrediel, onder leiding van Jan Blanksma junior, maar Smilde zijn gezangszongen 40, Jezus dit bij de Marlons Roen.
Dat wie het Kamerkoor Littensradiel, maar als dirigent Jan Blanksma junior. In gezang 47, Jezus die bij de Marlons roem. Een compositie van Bernard Smilde. Beert, in dit gezang kwamen dus de dominee en de componist in Smilde bijen, hoor. Ja, Willem, dat kist was haar zeggen. En dat is in een heel soort werk van Smilde sa. In 2012 is bij de protestantse pers een Liber Amicorum, een vreunebondel, verschijnd onder de tapostelijke titel Dr. Bernard Smilde, Toezenpoort en Trogzetter. Jan Breimer en Jan-Dirk Wassenaar hielden de redactie van dat boek, dat uitkwam bij gelegenheid van Smilde zijn 90ste Jedi. In 15 essays worden in het boek liekevolle facetten van Smilde zijn warberens beljochten. Zelfs heb ik Smilde zijn visies op Oormans compositorisch werk onder de loep nam. Wim D. van Lichtenberg, oor waar wij het aanst nog hebben zullen, had in het neemde boek een essay schreven onder de titel Grootste verdiensten in kleinste creaties. Smilde, componist van gemeenschapskunst. Van Lichtenberg jouwt in dat essay ook een inventarisatie van het oeuvre van Smilde. Geen er maar even voor zitten. Allereerst, om op die observatie van die skrek waarom te komen willen. Smilde had 42 wijzen voor tjerkenbondels kreun. En verder 52 werken voor koor a cappella, 24 werken voor vrouwelijk koor en mannelijk koor, 56 bewerkings van mengkoor, 74 bandelieden, 45 werken voor koor en instrumenten, maar hij heeft 139 medaillen voor stem en instrumenten, 15 kanons van stemmen, 29 cantates, 5 oratoria, 2 passies en 2 toneelmuziekstukken. De lijst van instrumentale werken is een stuk kwatter, maar zonder stuks. Daar hebben wij zien pastorale al van jaren litten. Het is dus alder verskorens wat Smilde al een keer componeren had, Beert. Maar dus moest ik wat over zijn lib nog vertellen, toch? Ja, Willem. En daar is ook al mooi wat over te vinden op side 838 van de Friestalige weergader van het liedboek voor de kerken, die in 1977 uitkwam. Smilde mocht er zelfs graag naar verwijzen om er intensief meewerken hier aan dat liedboek voor de kerken. Bernard Smilde was binnen op 23 januari 1922 op het Jereveen. Hij verstoor op 30 augustus 2014 in Ljouwert. Van zijn 8e en zijn 12e jaar kreeg hij harmoniumles, muziektheorie en harmonieleer van Reinhard Teulen. Van 1961 en 1964 studeerde hij aan het Stedelijk Muzieklyceum in Grijs bij C.J. Gleich en Frey van Eden. Die studie werd in 1964 afsluiten met het steedsexamen muziekgeschiedenis B. In 1986 promoveerde Smilde aan de theologische faculteit van de Rijksuniversiteit Grijs tot dokter in de theologie, maar als referent voor de muziekwetenschappelijke kant Dr. J. van Biesen. Zijn proefschrift hier als titel Hasper en het kerklied. Daarom was die muziekreferent van Biesen er dus bij, Willem. Jonk is zijn werk als gereformeerde dominee in plakken als Achlem, Gariep, Grutte Gost en de Gediek had Smilde ook altijd muziekles jong. Zij weer als docent kerkenmuziek verbonden aan het Grijzer Muzieklyceum van 1963 en 1964 en nooit van 1964 en 1983 docent muziekgeschiedenis en kerkenmuziek aan de Ljouwerter Muziekpedagogische Academie. In die functie had een soort jonge Friese muzici op het spoor zet van Friestalige muziek. Van 1964 en 1994 wie Smilde de altijd geïnspireerde voorzitter van de muzikologische werkgroep van de Friese Academie. Lieke zijn had Smilde een gigantisch soort muziek componeren, maar ook bewerken en arrangeren. In zijn composities is Smilde sterk aan de traditie verplicht.
Twee lieden van Bernard Smilde. Arjen Veenhuizen, bariton, Rix van der Kooi, piano, vertolken zijn lied Verlen. En daarna vierden Anne Eringa, sopraan, koorsjongens onder leiding van Jan Blanksma en het instrumentaal ensemble Arco zijn compositie Mirjam Stanklied uit. Zulke lieden herinner je in die als leiwetter in de eren. Maar Beert, toen moest ik twee moderne componisten nog behandelen. Dat is er, Willem. En met die ken ik wat kwatter om mijn hoeken als mijn Bernard Smilde. Gewoon omdat haar een oeuvre liedser is. Willem, ik begin met Oane Vogel. Oane Vogel waard op 16 juli 1930 binnen op een plaats bij Tjom, in wat nu de gemeente Waardhoek is. Hij stoor op 13 september 2006 in Lippenhuizen. Tussen zijn 11e en zijn 20e levensjaar kreeg Oane Vogel les in wargel- en harmonieleer van de Franse musicus Ieme Visser. Ik heb hem nog wel kend. Onder leiding van Henk Broekstra, die hem pianospelen en de theoretische vakken bijbracht, waard Oane Vogel nooit dit oplaat voor het steedsdiploma piano. Hij reikte als leraar piano aan de slag bij de muziekschool in Drachten en aan de Opsterlonske muziekscholen. Hij waard ook koordirigent en kantororgelist bij de Nederlandse Hervormde Kerken op een gedik. 20 jaar lang, van 1971 tot 1991, dirigeerde er het Opsterlonske Striekersensemble dat ik onder skaten van zijn composities spelen had. Al op zijn 17e jaar wie Oane Vogel begon te componeren. Daar hield er een uitzonderlijk talent voor. Hij hield 4 jaar les van een van de wichtigste Nederlandse componisten uit de 20e eeuw, Hans Cox. Internationale componisten dat Oane Vogel te inspireren waard wienen naar eigen sissen Debussy, Bartók en Britten. Hij had een alsidig oeuvre nalitten van vocale en instrumentale werken, kerkenmuziek, geestelijke koorwerken, blaasmuziek, pianostukken en werk voor symfonische bezetting. Dit is nou eerst eens naar vocaal werk van Oane Vogel hartje. Het is het lied Hero Dule uit 1994 op tekst van Jelle de Jong. Arjen Veenhuizen, bariton en Rix van der Kooi, piano, vieren het uit. Ik zag die zitten in het tempel. Du hast het lange hier van weide fraaie. In die Ehren stiet het schrift van deze Nacht. Het warper van die mantel is de wiele. Om de wanen van die waster. Die honen binnen hengels voor die skoot. De groen is hillig, geen. Du hast geen deal on mij. Ik kan alleen met ontberen. Arjen Veenhuizen, bariton, Rix van der Kooi, piano, vierden op inkringende wieze uit Hero Dule van Oane Vogel. Een mooi lied, Beert, maar Vogel had ik een soort instrumentale composities maken, zeiden ze. Ja, Willem, en ik wil in deze podcast nog echt stilstaan bij dat instrumentale werk van Oane Vogel. En dan vooral bij zijn kamermuziek. Te beginnen met zijn variaties op een thema, Simmermoon, van Striekkwartet. Hier binnen die variaties.
Een striekkwartet bestaande uit Galina Rezai Poor, eerste violen, Irene de Boer, tweede violen, Bob Egberts, altviolen en Dirk Stegeman, cello. Spelen de variaties op een thema Simmermoorn voor striekkwartet van Arne Vogel. Beert, dit is dags wat een oorloed, dus dat wij ontnoot in deze podcast jaren hebben. Hoe zoest de muziektaal van Arne Vogel eigenlijk omschreeuwen willen? Willem, dat is net eerst zo makkelijk. Arne Vogel had, zoals krijgt jaren heeft, per vast een eigen lood. Kies net zomaar een etiketje op hem plakken. Zijn werk is altijd goed en degelijk van structuur, maar hij bindt hem net aan een vooropzet schema. Er zitten altijd weer verrassings in zijn composities. In die zin is hij een tige moderne componist. Hij rekt emotioneel heel gevoelige snaren, maar zijn werk wordt niet sentimenteel. Dat wordt het ook net als er zo'n Tjetsevogel, die landelijk een grote naam had als jazzbassist, een compositie van hem spelen liet. Voor een bezetting die het net vaak in spelen wordt, namelijk contrabas en piano, schreeuwde Arne Vogel een paar sonatines. Uit de sonatine voor contrabas en piano nummer 2 is dit nou, bij aansluiten, het Allegretto. Het wordt spelen dus door Tjetsevogel op contrabas en Jan van Lieren op piano.
Tjitse Vogel, contrabas en Jan van Lieren op piano. En zij spelen het allegretto uit de sonatine van contrabas en piano nummer 2 van Arne Vogel. En hoe het zag via de componist, de moderne componist, Arne Vogel. Beert, de woest nog zo'n moderne componist behandelen. Waar je dat eigenlijk? Ja, Willem, als laatste in dit deel 8 van Het Zilveren Wetter wil ik het nog hebben over Wim D. van Lichtenberg. Zijn naam is hiervoor al een paar keer vallen. Willem Dirk, Wim dus, van Lichtenberg waard op 23 april 1934 binnen in Arnhem. Het liep er eerst net op dat er de muziek inging zou. Hij was namelijk oplaad ta werktuigbouwkundige. Als leerhaverij beoefener de muziek. Hij speelde tuba en trombone. Als amateurmuzikant studeerde hij harmonieleer en contrapunt bij Cornelis Bute in Zutphen en later dezelfde vakken, maar daarbij directie en piano bij Gerrit van der Graaf in Arnhem. Hij deed steedsexamen trombone in 1962 en haalde het 10 jaar later in 1972 het diploma Theorie van de Muziek aan het Conservatorium van Zwolle en dat hier bij Wim Brandsen. Van 1967 aan wie Wim van Lichtenberg als muzikus aan het werk in Ljouwert. Hij was daar eerst adjunct-directeur en docent theorie aan het gemeentelijk instituut, muziekinstituut Ljouwert en van 1972 aan directeur van de Stedelijke Muziekpedagogische Academie Ljouwert, de MPA. Dit in 1984 verder ging als Conservatorium van Muziek en Muziekpedagogiek. Als componist ondergong van Lichtenberg onder meer invloeden van Benjamin Britten, Arnold Schoenberg en Igor Stravinsky. Stik voor stik moderne componisten dus. Wim van Lichtenberg had vocale muziekskreun, muziek van koperblazers, werk van wargel en werk van symfonieorkest. Let is nou eerst eens naar vocaalwerk van hem hartje. Daarbij valt het op dat Van Lichtenberg, als van huis uit net Friestalige, heel graag op Frieske teksten componeert. Zelfs al binnen die teksten oorspronkelijk in een orentaal. Dat dochter bij gelijks met teksten van de Amerikaan Walt Whitman, die toch Jan Doortinga in het Friesk oerzet binnen als Lieten van Leefde. Het is een cyclus van minkt koor en hoorn. Hark je nou naar de Snitserkantorij onder leiding van Bob Pruksma en Nienke Klein-Hesselink op hoorn in Wrimpen uit die cyclus.
De Snitzer-kantorij met Nienke Klein-Hesselink op hoorn. In een verfrieske tekst van Walt Whitman, Vrimpen. De compositie weer van Wim D. van Lichtenberg. Beert. Als dit geen moderne klassieke muziek uit Friesland is, dan weet ik het echt net meer. Ja, Willem, Wim van Lichtenberg wil als componist eens net te volle stielmiddels uit het verliende tapassen. Hij wil werkelijk werk maken. En daar is er dus een hele oren componist in als Bernard Smilde, die wij in het begin van deze podcast beljochten. Wim van Lichtenberg docht dat ook in zijn instrumentale composities. Hij gebruikt dit nieuwe elementen. Liekers in de tweede bagatella uit zijn Divertimento Piccolo. Rianne Jongsma, dwarsfluit, en Wilma Jongsma, handboy. Handboy, dat wist Willem, dat is het hobo. En Annemieke Boot op piano spelen dat stuk op 4 maart 2011 live in een Gielerceel van het Stadhouderlijk Hof in Ljouwert. Hier is die Bagatella. Ja, ik mij deze bagatelle van Wim van Lichtenberg van zelfs geen piepknaars muziek nemen. Maar modern klinkt het wel Beert. Rianne Jongsma, Wilma Jongsma en Annemieke Boot spelen het stuk. Beert, mij wat voor compositie van Lichtenberg moest nou eigenlijk afsluiten? Willem, Wim van Lichtenberg acht het zelfs zijn wichtigste werken. De cantata Human Being uit 1977. Contrasten uit 1992 van brassband en elektronisch wargel. En de trio's Song of Joyce en The Mountains Kiss High Heaven uit 2001-2002. Dat zijn poelbesten, maar wat langere stikken die boven dat zo'n 2000 zo'n ook wel op cd te krijgen binnen. Daarom eindig ik met een stik toch nog eens de Jongsma dames, maar dit keer onvolle met pianist Frans Douwe Slot en haar broer Arjan Jongsma op marimba. Het is de Toccata Secunda uit Wim van Lichtenberg zijn rieke Colori.
mooie live-opname uit 2012. En je goed harkje kun je de kuchjes van het publiek nog jaren. Frans Douwe Slot op piano. Het Jongsma Trio in de Toccata Seconda van Wim D. van Lichtenberg. Het Jongsma Trio bestiert uit Rianne Jongsma, fluit, Wilma Jongsma, hobo en Arjen Jongsma, marimba. Beert, dit wie alweer aflevering 8 van het Zilveren Wetter. Hoe waar hebben we het in Diel Njochen? Willem, in Diel Njochen zullen wij het hebben over 3 componisten die elk in haar eigen stijl een soort teksten op muziekzet hebben. Het binnen respectievelijk Hendrik van der Meer, Johan de Wit en Henk Alkema. Ons Diel Njochen van het Zilveren Wetter.